kunt u mij verstaan? Goed. Ik ga een paar inleidende woorden spreken. Toen mij dichterschap overkwam, had ik niet het geringste vermoeden van wat er allemaal bij komt kijken. Dat begon al toen mijn eerste bundel verscheen, dat mijn moeder dat opgebeld door een verontruste oom, die zei, heb je wel door dat dit een noodkreet van een jongen is? En dat ik in misverstand begon te stoelen had. Het is namelijk tamelijk ingewikkeld om je emoties en dergelijke eerst in sonnetvorm te gieten, dan een uitgever te zoeken, drukproeven te corrigeren en zo. Dat is voor noodkreet. Wat verdoe ik natuurlijk in de elementen nog schreeuwen. Daar had ik niet mee gerekend, anders had ik kiezelsteentjes in mijn mond gehad. Maar evenmin had ik ooit gedacht dat dat werk van mij op muziek gezet zou worden. Veelal is dat gebeurd door klassiekachtige componisten. Maar ook Maarten van Roosendaal heeft een paar dingen gedaan. En ik heb in het voorwoord van de CD van deze heren ook verteld dat ik zelf nogal behouden ben op het gebied van muziek. Alles na Brahms vind ik een beetje eng. Maar dat ik ooit toegevoegd kreeg door Harry Musquet. Ik vind die richting van jou zo bluesy. Dus kennelijk is er een element in die poëzie dat dit rechtvaardigt. Ik heb ook gemerkt aan kunstenbroeders die bijvoorbeeld met een guitar optreden, dat ze een merkelijk groter publiek hebben. Dus misschien had ik het ook moeten doen, maar daar is voor te laat voor. Ik zal u, de jongens hebben voornamelijk, tenminste dat denk ik, tot dusver, vroeg werk van mij op muziek gezet. Uit de tijd dat ik nog wel eens een grapje maakte. Dat is lang geleden. Dus ik zal u nu een paar wat recentere gedichten voorlezen. Om de zaak een beetje recht te zetten. En als ik daarmee klaar ben, dan ga ik mij onopvallend, verdwijn ik onopvallend in het publiek. En doe verder zelf niks meer. Maar, oké. Geluk. Je hebt je dagen onbedacht verdaan. Er kwam altijd een nieuwe herfst na deze. De meesterwerken die je nog moest lezen, kon je wanneer je wilde openslaan. Je schoof het leven op de lange baan, want wat er was, zou er ook morgen wezen. Je werd alleen maar ziek om te genezen. Je had de tijd, er kwam geen einde aan. Weet alle dingen maar eens van tevoren. Het ging met jou zoals het elk vergaat, die voelen moet, omdat hij niet wou horen. Je nam geboden kansen slechte baat, en hebt tot slot het minste deel verkoren. En het geluk komt karig en te laat. Stad. De vrienden en vriendinnen van weleer zijn meest reeds in de mist der tijd verdwenen, vaak bijna al vergeten, en degenen die over zijn ontwaar ik nergens meer. Ik dwaal en vind de woningen niet weer waar ik heb lief gehad. Zelfs deze stenen die stevig staand ons zoveel sterker schenen dan wij zijn weg. Het leven neemt geen keer. Ik word een vreemde in mijn eigen stad, ten prooi aan steeds onheugelijker verleden. Wat eenmaal op geluk leek, werd oud zeer. De woningen waar ik heb lief gehad, de zonder tal vergeefs gedane schreden, de vrienden en vriendinnen van weleer. Leeftijd. Van kindsbeen af, behept met kwalen, was het al ongewis voor mij of ik de nieuwe eeuw zou halen. Laat staan nog zoveel jaren bij. En dat zonder me af te vragen waarom ik ieder volgend jaar en al die maanden, weken, dagen niet eens als een geschenk ervaar. Zo word ik langzaam, stram van leden en grauw van baard, een oude man die wat de jaren met hem deden maar nauwelijks bevatten kan. Hier een gedicht dat heet Arezzo, dat is een stad in Toscane. Thuis zijn de meeste bomen nu al kaal. Hier laat het najaar zich nog enkel raden
in zonlicht op de okeren façade van de ooit onvoltooide kathedraal. Ons spreken stenen een vervreemde taal. De stilte zingt. Wij horen de cicade en hechten weer geloof aan heldendaden van vrome ridders in een oud verhaal. Wij drinken wijn op een der grijze pleinen. Het schemert. Straks begint de wintertijd. Zij denkt het hare en ik denk het mijne. Maar beide zijn weer op voorbereid dat zo Orlando met zijn paladijnen in vol ornaat ons blikveld binnenrijdt. Het vrolijker. Het nat rondeel. Een rondeel is een middeleeuwse versvorm die zich kenmerkt door de herhaling van een aantal regels. Ik zal u niet al te veel mee lastig vallen, maar dat merkt u wel als u goed luistert. Nat rondeel. Ik deel mijn leven met een zeemeermin. Nooit zag men een raarder meisje dan het mijne. De zon hoeft maar een ogenblik te schijnen of zij duikt zonder meer de golven in. Het went. Het was wel eng in het begin als ik haar aan de einde zag verdwijnen. Ik deel mijn leven met een zeemeermin. Nooit zag men een raarder meisje dan het mijne. Ik denk aan water slechts met tegenzin. Ik ben persoonlijk meer iemand van wijnen. Maar dat mag onze min niet ondermijnen. Er is altijd wel wat met een vriendin. Ik deel mijn leven met een zeemeermin. En tot slot zal ik u een wat vrolijke, nee, echt een wat vrolijke vers voorlezen. U weet, 5 jaar geleden kregen wij een nieuwe koning. En de feestelijkheden daarvan heeft mijn vriendin, die Esther heet, moeten missen omdat ze toen ziek was. En daar gaat het gedicht over. Het heet Inhuldiging. Toen onze nieuwe vorst met naar oud gebruik met veel tamtam begon aan zijn etappe, lag Esther kleintjes tussen klamme lappen beroerd te zijn met slappe thee en kruik. Zij was de nacht tevoren niet gaan stappen. Zo onbedaarlijk rommelde haar buik. Haar oog zag dof, haar haren waren sluik. Ze kon nog net langs de kanalen zappen. Het brak mijn hart te zien hoe mijn beminde, terwijl ze zelf zo lijfelijk lag te lijden, genoot van het gejuich en het gejoel. Al valt het vrees ik moeilijk te vermijden dat zij Oranje voortaan blijft verbinden met een persoonlijk onderbuikgevoel. Ja, dan ben ik weg.